Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een persconferentie die vanochtend is gegeven door staatssecretaris Zsolt Szabó. Szabó geeft eerst de persconferentie en dat doet hij op dezelfde manier als zijn voorganger Alexandra van Huffelen. Namelijk via een digitale verbinding met de pers hier op de Caribische eilanden. Szabó ging in op zijn werkbezoek aan Aruba, Curaçao en Bonaire, waarbij hij met veel bestuurders, maar ook veel mensen in het maatschappelijke veld, mensen in het bedrijfsleven en dergelijke heeft gesproken. Hij heeft veel dingen gezien en hij benadrukt ook nog dat hij op dezelfde lijn zit als de vorige regering, in de zin dat de afspraken die door die regering zijn gemaakt ook door hem zullen worden uitgevoerd, maar het is soms beter 1 of 2 grote brokken uit te voeren dan alle punten die nu op tafel liggen te proberen uit te voeren, maar vanwege capaciteitsproblemen zal dat niet lukken. Dus je moet slim omgaan met de tijd en mogelijkheden die er zijn. Hij heeft ook aangegeven dat er veel dingen goed gaan, maar ook veel dingen nog verbeterd kunnen worden. En het belang wat hij hecht aan goede overheidsbestuur, bon gouvernance en goed financieel beleid. Dat zijn 2 punten die voor hem heel belangrijk zijn. Hato zegt dat er veel vervalsingen zijn aangetroffen. Dat gaat over minister van Justitie Charlton Hato. Die was gisteren aanwezig in het Vragenuur in het parlement. Ging er onder meer over het beleid dat sinds 2002 op Curaçao bestaat. Dat mensen die een paspoort opnieuw aanvragen helemaal worden gecontroleerd of alle eerder ingediende formulieren wel correct zijn en geen vervalsingen. Hij benadrukte dat dat beleid is ingevoerd nadat er veel vervalsingen waren opgemerkt van mensen uit de Dominicaanse Republiek die hun paspoort kwamen vernieuwen, maar in eerste instantie valse papieren hadden ingeleverd. Dat heeft ertoe geleid dat in de afgelopen meer dan 20 jaar in totaal 68 personen die hun Nederlandse nationaliteit hadden gekregen, die weer moesten inleveren, omdat uit onderzoek bleek dat ze vervalsingen hadden ingeleverd. APVO vindt dat we een nieuwe gevangenis moeten bouwen en dat zegt de bestuurder van de APVO, Gregory Wilson. De gevangenis voldoet niet. Dat bleek ook weer tijdens een bezoek onlangs van Tweede Kamerleden die veel vragen hadden over de veiligheid van de gevangenis. We zouden een nieuwe moeten bouwen en meer moeten vertrouwen op moderne technologie en een nieuw beleid moeten uitvoeren. Aldus Gregory Wilson van de APVO, die hoopt dat de regering naar deze opmerkingen luistert. Volgens de AMK jaagt de politie op ons. Dat gaat over de organisatie Associación Musicólogo Curaçao. U herkent ze aan de auto's die rondrijden met enorme speakers op het dak. De organisatie bestaat 3 jaar. Er zijn zo'n 80 leden. Het is een vorm van vermaak die deze mensen ver doorvoeren. Dus het gaat heel ver. Het gaat om hele harde speakers. En volgens hen is de politie nu, heeft het nu op hen gemunt. Er zijn 2 auto's met speakers in beslag genomen. En ze hopen dat dat niet meer gaan worden. Want volgens hen doen ze niemand kwaad en zorgen ze alleen maar voor vertier op straat. Stichting Johannes Bosco geeft uitleg en dat gaat over de situatie waarbij we eerder deze maand aandacht hadden over 2 gezinnen die in Brakkeput wonen en niet meer aangesloten zijn op water en stroom, niet meer rechtstreeks hun huis binnen kunnen lopen, er zijn wegen afgezet. Het gaat om mensen op leeftijd die hier heel veel last van ondervinden, in deplorabele omstandigheden wonen vanwege het gebrek aan water en stroom. Stichting Don Bosco heeft nu in de extra uitgelegd dat die mensen al 40 jaar illegaal op het terrein dat van Stichting Don Bosco is wonen. Dat er veel rechtszaken zijn geweest en dat dat de reden is waarom ze nu wonen in deplorabele omstandigheden. Politie houdt druk aan. Nou, we hebben de afgelopen maanden veel gehad over de illegale dump van afval bij Dam Preto. Gisteren werd zo'n vrachtwagen op heterdaad betrapt. De politie zag dat die afval gedumpt heeft op Dam Preto, wat niet mag. En dat wordt vaak ook nog illegaal verbrand. Dat zorgt weer voor heel veel overlast. De politie probeerde de vrachtwagen te stoppen. Die bleef doorrijden. En uiteindelijk hebben ze de vrachtwagen op de Camina Regnald Recordino stil kunnen houden. Er is natuurlijk meteen controle uitgevoerd en er is een boete uitgedeeld aan de vrachtwagenchauffeur.
Veel publiek bij eerste avond Curaçao North Sea Jazz. Op woensdagavond was er natuurlijk al Candy Dulfer in Cura Hollanda, maar op het WTC-terrein was het gisteren de eerste avond. Er waren verschillende artiesten, onder meer Afro Bintitres, Leonie Torres en Now Rogers. En ook van de lokale bodem Tico, Roberto en Friends. Maar het was heel druk en heel gezellig volgens de mensen die aanwezig waren. U ziet het op deze beelden. Vanavond wordt verder gegaan met onder meer Juan Luis Guerra en Mark Anthony. Dit weekend treden ook nog Eros Ramazzotti, Eloy Black, Mahuma en Kamai Washington op. Het is de 10e editie van het Curaçao North Sea Jazz Festival. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, we hadden het gisteren al aangekondigd. De afgelopen dagen is er veel herteld. Het gaat allemaal om de parlementsverkiezingen van 19 augustus. Daar zijn hertellingen geweest, die hebben plaatsgevonden op maandag, dinsdag en woensdag. Namen veel meer tijd in beslag dan men van tevoren had gepland. Maar dat was nodig omdat er sommige onregelmatigheden waren ontdekt. Het ging ook over de stemmen die ongeldig zijn verklaard, of dat wel goed gegaan is. Nou, na 3 dagen lang tellen werd gisteren bekendgemaakt dat er eigenlijk niks verandert aan de verdeling van de stemmen. Sommige parlementariërs hebben meer stemmen gekregen of minder stemmen gekregen, maar de zetelverdeling blijft nog hetzelfde. Er waren op Sint Maarten 22.750 mensen die mochten stemmen en er zijn 13.886 opkomendagen. 190 stemmen waren ongeldig en de zetelverdeling blijft hetzelfde. Wat opvallend is dat de grootste partijen heel dicht bij elkaar liggen. De National Alliance die had 2262 stemmen en de United Resilient Sint Maarten Movement van premier Luc Mercelina had 2224. Dat zijn minder dan 40 verschillen. Dus het verschil is kleiner dan 40. En daarna zie je ook nog dat de Democratische Partij 2071 had. En dat is een verschil van ongeveer 150. Dus de partijen liggen heel dicht bij elkaar. Niettemin, er is een akkoord gesloten tussen 4 partijen. Die werken aan het vormen van een coalitie. Zodra daar meer over te melden is, laat ik het u weten. Dan gaan we naar El Salvador, want daar is nieuws over de enorme hoeveelheid gevangenen die daar vastzitten. Zoals bekend heeft de president van El Salvador de oorlog verklaard aan de vele bendes. Dat heeft tot gevolg dat er tienduizenden mensen gevangen zitten om bendeleden. Maar in dit geval gaat het om de mensen die bendes geholpen hebben. En er zijn 29.000 gevangenen in een grote cellencomplex die wordt geleerd om terug te keren in de maatschappij. Dat gaat onder meer met het maken van kleding, het leren van eerlijk werk verrichten. En daarover zijn de betrokkenen in ieder geval tevreden. Op deze manier
is er mogelijk om een verlichting van de straf te krijgen. Dus mensen die goed werk verrichten door kleding te naaien, die krijgen strafvermindering en ze leren ook weer terug te keren in de maatschappij. Voor de bendeleden zelf is dat een ander verhaal, omdat die hebben gezworen nooit uit de bende te zullen stappen, tenzij als ze overlijden. Dus het gaat in dit geval vooral over de mensen die meegewerkt hebben met de bendes. En op die manier wordt er een nieuwe toekomst aan hen geboden. Het is belangrijk dat ze ook aan het eind van de gevangenisstraf al een vertrouwensfase krijgen, terug kunnen keren in de maatschappij, om op die manier El Salvador weer verder te ontwikkelen, aldus de president Bukele. Dan gaan we nog naar Venezuela, want in Nederland, in Europa, maar ook vanuit Nederland is er gesproken over de parlementsverkiezingen aldaar. En de Europese Unie heeft nu gekozen voor een praktische benadering rond de omstreden uitkomst van de presidentsverkiezingen. Dat heeft de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken Veldkamp uitgelegd. In tegenstelling tot Amerika gaat Europa niet over tot een erkenning van oppositiekandidaat Edmundo González. Volgens Veldkamp was González via een videoverbinding aanwezig tijdens de Brusselse vergadering, dus de vergadering van de Europese Unie. Maar Europa en daarmee ook Nederland gaan niet erkennen of wel erkennen, want daarmee neem je alleen maar een stelling in voor de bühne. Waar het om gaat is of wij daadwerkelijk in Venezuela een verandering kunnen doorvoeren, aldus minister Veldkamp. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Extra Journaal. Veel nieuws. We blijven het allemaal volgen. Zeker ook natuurlijk de ontwikkelingen in Venezuela en wat de innames van standpunten in de rest van de wereld voor gevolgen heeft voor Venezuela. Dat houden we allemaal voor u in de gaten. En blijf kijken naar Extra Journaal, dan blijft u ook op de hoogte. Het allerbeste. Tot ziens. Tot de volgende keer. Dag.